4 maart 2013. Het is 1:15 's middags. Het is 14 graden. Het grappige is dat je nog de sneeuwresten ziet van vorige week. Toen leek het volop winter, nu een week geleden. De week daarvoor was het lente, een week geleden was het winter. Nu is het weer lente. Ja, nog sneeuwresten. Hier lijkt wel alles gesmolten te zijn. Ja, nog sneeuw.